Nou, ik heb met alle fractievoorzitters in het Arubaanse parlement over deze wet gesproken. En Aruba gaat natuurlijk ook zelf over het politieke debat dat hier gevoerd moet worden. Dus dat volgen we met interesse. De boodschap die ik aan het parlement heb overgebracht is de volgende. Ik denk dat Aruba de afgelopen paar jaar enorme stappen heeft gezet als het gaat om een solide financiële basis voor het land. Dat heeft offers gevraagd van de Arubaanse overheid en de Arubaanse bevolking. Maar het is wel indrukwekkend hoe snel verbeteringen zijn doorgevoerd die ook met structurele hervormingen ook leiden tot een sterkere economie en een sterkere overheid die daarbij ook meer voor de mensen hier op het eiland kan betekenen. En het wetvoorstel waar we nu aan werken biedt eigenlijk een nieuwe handvat voor de komende jaren voor goede samenwerking binnen het Koninkrijk en solide overheidsfinanciën hier op Aruba. Ik denk dat we meer aandacht zouden mogen besteden aan de potentiële voordelen die de wet biedt, met betere leenfaciliteiten voor het eiland, daarmee ook meer financiële slagkracht om te investeren in de toekomst van Aruba. Maar natuurlijk zullen we ook bij het advies van de Raad van State goed kijken naar het belang van autonomie en op welk niveau je dat dan goed moet organiseren. Dus wij wachten als Nederlands kabinet het advies van de Raad van State af. Het zou heel mooi zijn als het Arubaanse parlement daar de komende tijd ook over debatteert. En ik denk dat dit soort belangrijke thema's, hoe breder het politieke draagvlak dat we daarvoor kunnen vinden, misschien ook door coalitie en oppositie heen, dan geef je ook meer lange termijn zekerheid